Bloemen van Jules. Op een dag zei buurman tegen Jules: hier heb je 10 zaadjes. Als je ze op een zonnige plek in de tuin zaait en goed verzorgt, dan krijg je prachtige bloemen. Wauw, zegt Jules. Hij stopt de zaden in zijn broekzak en neemt zijn schop en gieter. Hond kijkt toe, terwijl Jules 10 kuilen graaft. In elk kuiltje stopt hij een zaadje. Daarna schept hij ze weer dicht en stampt de aarde goed aan met zijn laarzen. Hij vult de gieter en geeft de zaden water. Kom hond, zegt Jules, we gaan het thuis aan iedereen vertellen. Mama, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, voor op jouw mooie zonnehoed. Oh, dat is lief van je, zegt mama en ze geeft hem een dikke zoen. Zus, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, voor in jouw haar. Oh, leuk, zegt zus en ze geeft hem een lieve knuffel. Papa, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, voor op jouw mooi kostuum te steken. Oh, fantastisch, zegt papa en hij huppelt met Jules door de kamer. Fees, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, voor in de vaas, naast jouw bokaal. Dan kan je er de hele dag naar kijken. Oh, tof, zegt Vis en hij maakt een salto. Opa, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, om bij het graf van oma te leggen. Oh, mooi, zegt opa en hij aait Jules over zijn bol. De volgende ochtend is Jules al vroeg wakker. Zou er al een klein plantje gegroeid zijn? En hij rent naar de tuin. Maar er is nog niets te zien. Je moet geduld hebben, zegt buurman. Kom binnen enkele dagen maar eens terug. En dat doet Jules. Er staan al piepkleine plantjes. Je moet tegen ze praten, zegt buurman. Daar groeien ze van. Ik hoop dat jullie heel groot worden en prachtige bloemen krijgen, fluistert Jules. En kijk, dat gebeurt ook. Na enkele weken staan er prachtige gele zonnebloemen in de tuin. Maar dat die planten zo groot zouden worden, dat had Jules nooit verwacht. Ze zijn net zo hoog als jou, zegt Jules tegen buurman. Buurman snijdt de bloemen voorzichtig af en bindt er een touw rond. Trots draagt Jules de zonnebloemen naar binnen. Kijk eens. Een bloem op mama haar hoed, een bloem in zus haar haar, een bloem op het mooie kostuum van papa, een mooie zonnebloem in de vaas bij Vis, en oei, wie is er daar verstopt achter de andere bloemen?